Goeie allereerst en van harte welkom bij weer een nieuwe uitzending van een kerkdienst op RTV NOF. Zowel via de televisie, internet, social media als de radio binnen we bij u en daar binnen we tiergewiers mee. Het klinkt misschien heel gek, maar we hebben eigenlijk wel wat te vieren in deze hele bijzondere tijd. Want we kunnen nog steeds net bij elkaar komen terug de maatregelen die de oerhiet u vregen had op te volgen. Zo volle mogelijk thuis te blijven en drukke plakken te vermijden. We zijn daarom ook net in uw eigen kerken. Hoe mooi is het dat we op deze manier toch bij elkaar komen kennen. En wat is er dan te vieren? Het is misschien heel gek, maar het is de 10e keer dat we deze dienst bij jou verzwaren maaien. En we zijn grutsk erop dat jou nog steeds in gruttige talen reageren. En dat we merken dat jou met plezier en nocht en vervulling naar deze dienst en zorgen. Daar ben we heel wiers mee. Dus fijn dat jou er echt weer binnen.
In deze snijn, Sontje de Maaien 2020, giet voor onze dominee Gijsbert Otter. Hij zit op dit moment in Damwoord en hij is van de morgen bij u te gast. En de muzikale begeleiding is, we dienen toch Ivo van Heijem op het orgel en uit Emmeloord de band Lost and Found. En kon hun een hartelijk welkom. Ook in deze dienst komen we weer de digitale collecte doen. Je kennen we Jan, Joert en de hele week via onze site kerkcollecte.com. En de opbrengst gaat correct als vorige week naar twee stichtingen. Naar Beautiful Gate van Toby en Aukje Brouwer. En naar Good News South Africa van Theo en Jinke de Jong. Wij bevelen deze collecte in ieder geval al van harte bij hem on. En op kerkcollecte.com vind je hem de links naar hun sites. En ook in de dienst zul je nog een keer een videoreportage zien over hun werk. Wat zij dwang worden met de opbrengsten van deze collecte. Wij hopen dat jou genietje van deze dienst. Wij wensen jou in ieder geval een heerlijke zegende dienst.
Ja, goedemorgen in deze dienst. Mooi dat u ook bijkijkt thuis of op een andere plek. Mijn naam is Gijsbert Otter. Ik ben sinds 2 jaar predikant in Damworde. En daarvoor was ik in Emmeloord. En ben daarom ook blij dat een band uit Emmeloord nu meespeelt. Ik hoop dat we samen een mooie dienst mogen hebben. En we zingen nu het lied Als een hert dat verlangt naar water. Als een hert dat verlangt naar water, zo verlangt mijn ziel naar u. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn kracht, mijn schild, aan u alleen geef ik mijn geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn kracht, mijn schild, aan u alleen geef ik mijn geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. Zullen we samen ook bidden. Heer Jezus, u bent onze kracht, onze schild. En wij danken u, Heer, dat op mooie dagen als de zon schijnt en het goed is, u er bent. En we danken u dat u er ook bent als het tegenzit en er dingen gebeuren in ons leven die zwaar zijn. Die ons van slag brengen. En wij bidden of u vanmorgen ons, of het nou mooi gaat in ons leven, of we met angst te stellen hebben, dat u ons omgeeft en ons ook dat meegeeft van uw zorg, van uw liefde, ook op dit ogenblik. Heer, wees u zo in deze dienst met uw Heilige Geest, wilt u ons daardoor leiden en ook dat meegeven wat we nodig hebben, maar dat we meer en meer ook gericht mogen zijn op u. U die een goede weg met ons voor hebt. U die plannen van vrede hebt voor ons. Kom zo, Heer Jezus, met uw geest en met uw kracht in deze dienst en spreek tot ons uw woorden. In Jezus' naam, amen. Ik lees het gedeelte uit de Bijbel, uit Jeremia 17. En daar zegt de profeet Jeremia het volgende. Zo zegt de Heere, vervloekt is de man die vertrouwt op een mens. En die een schepsel tot zijn arm of tot zijn kracht stelt. Terwijl zijn hart van de Heere afwijkt. Hij zal zijn als een kale struik in de vlakte, die het niet ziet wanneer het goede komt. Hij verblijft op de droogste plekken in de woestijn, in zilt en onbewoond land. Gezegend is de man die op de Heere vertrouwt,
wiens vertrouwen de Heere is. Hij zal zijn als een boom die bij het water geplant is, die zijn wortels laat uitlopen bij een waterloop. Hij merkt het niet als er hitte komt. Zijn blad blijft groen, een jaar van droogte deert hem niet en hij houdt niet op vrucht te dragen. Tot zover de schriftlezing. In de preek gaan we bij dit gedeelte stilstaan en vooral bij die boom die aan het water geplant is. Al een aantal jaren geleden gaf onze dochter mij een beker cadeau en iedere morgen drink ik daar ook uit. En daar staat zo'n boom ook afgebeeld. In Psalm 1 wordt het ook over die boom gesproken, dat wie op de Heere vertrouwt als een boom is die aan het water geplant is en die dus die wortels uitstrekt naar de rivier, zoals het ook op dit plaatje te zien is. Nou, dat zal terugkomen in de preek en we gaan nu eerst zingen van Psalm 84, vers 2 en vers 4. En daarin gaat het ook in die psalm wat over plekken waar het droog kan zijn, waar je het gevoel hebt dat je wat je energie verliest. Nou, ook op die plekken wil God zijn zegen geven. Psalm 84, vers 2 en vers 4.
Nog even en het is 1 juni. En het 1 juni komen gelukkig wat versoepelingen. We kunnen iets meer, ook al misschien geen eens zoveel als we misschien wel zouden willen. En toch lijkt het alsof het wat makkelijker gaat worden. En tegelijkertijd, als we het erover hebben van dat het wat soepeler gaat worden, merken we ook dat het nog allemaal nog niet zo makkelijk loopt. En moeten we wachten op een vaccin? Hoe zal het aflopen? Ook de komende maanden wordt het toch weer anders. En als ik om me heen kijk en ik merk hoe mensen reageren op straat of op andere plekken, dan is er nog steeds veel voorzichtigheid. En soms gaat die voorzichtigheid ook over in een soort angstvalligheid of angst. Angst van, ik wil vooral niet besmet worden. Ja, ik wil niet anderen besmetten. En soms gaat dat ook verder. Van hoe gaat het eigenlijk met mensen waar ik om geef? En gaan die het redden in deze tijd? Mensen die op een andere wijze ziek zijn, niet door corona, die soms moeite hebben om naar een dokter te gaan of naar een ziekenhuis, omdat ze zeggen van loop ik daar niet meer gevaar? En dan is het afwegen, wat ga je nu doen? En op verschillende plekken kan zomaar even angst de kop opsteken. Angst om, hoe loopt het verder? Hoe zal de toekomst eruit zien? Hoe loopt het financieel? Hoe gaat het verder met een baan? En of je het wil of niet, dan kan zomaar die angst de kop opsteken. En hoe ga je dan om met die angstige gevoelens? En het kan ook zijn dat je probeert die weg te duwen. Tenminste, dat is denk ik een hele menselijke reactie. Dat je zegt van ik wil die angstgevoelens niet. En ik probeer ze te ontlopen. Of ik probeer te doen alsof ze er niet zijn. Of ik probeer in ieder geval zoveel mogelijk afleiding te hebben, zodat ik er niets van merk. En zo hebben we allemaal onze eigen methodes om die angst wat uit het zicht te drukken of weg te duwen. En toch lukt dat niet altijd zo goed en kan die angst ook zomaar weer de kop opsteken. Ik had het pas kort geleden dat ik werd 's nachts wakker en ik voelde ook angst. Ik weet geen eens waarvoor het precies was. Ik kon het ook niet bepalen waar ik bang voor was. Maar toch een zekere onrust, een vaag gevoel wat bij me speelde. En ik probeerde dat wel weg te doen. En op dat moment schoot een gedachte door mijn hoofd. En ik denk dat het ook wel mee de Here was. Maar in ieder geval, het schoot door mijn hoofd. Het kan ook gewoon een gedachte van mezelf geweest zijn. Van, probeer nou niet de angst buiten te sluiten. Maar richt je op je levensbron. En dat wil ik eigenlijk als een thema ook een leidraad voor deze dienst nemen. Richt je nou niet te veel op de angst om die buiten te houden, maar wat is jouw levensbron? Waar put je kracht uit? Of beter gezegd, wie is het die jouw kracht geeft? En daarom ook dat beeld van Jeremia dat hij aanhaalt, dat hij zegt van, een mens die op de Heere vertrouwt, die lijkt op een boom die geplant is in die aarde en waarvan de wortels zich uitstrekken naar de rivier of naar het water. En daar dat levensbelangrijke water ook ontvangt. Dat is een heel mooi beeld. In de Bijbel gebruikt meerdere beelden als het gaat om veiligheid of bescherming. Bijvoorbeeld dat hele bekende beeld van de vader die zijn zoon weer thuis ontvangt. Die zoon die al jarenlang weg geweest was. En die jongen mag thuiskomen en wordt hartelijk welkom geheten. Ook al is er misschien zijn eigen aanklacht, waar je zegt, ik mag hier eigenlijk niet zijn. Of een broer die zegt van, en wat doe je hier eigenlijk? En toch is dat onvoorwaardelijke welkom van de Vader er.
Ook een beeld voor het welkom van de Heer Jezus naar ons mensen. Dat we mogen komen zoals we zijn. Van een ander beeld dat Jezus Christus zegt, ik ben de goede herder. Die goede herder die zijn oog heeft op heel de kudde, maar ook dat ene schaap op het oog heeft wat misschien afgedwaald is. Door eigen stomme keuzes of verkeerde weg geraakt is. Beelden van bescherming, van veiligheid. Of dat beeld van de Heere God als hij zegt, ja, dat hij ons wil beschermen, hoog op een rots wil plaatsen. Allemaal verschillende beelden die ook als het gaat om de angst wat te zeggen hebben vanuit Gods woord. En hier in Jeremia, daar spreekt Jeremia over die boom die aan het water geplant is. En dat nodig heeft in de droogte, in de hitte die een boom ook kan bedreigen. In januari, nog voor de corona uitbrak, was ik zelf in Israël en ik ben bij de Jordaan ook geweest. En op dat moment was er een heleboel water in de Jordaan, er was veel regen gevallen. En de bomen daar die stonden ook letterlijk in het water. Mensen die daar vaker kwamen, die zeggen, ja, dat gebeurt bijna nooit. Maar er is nu zoveel water gevallen dat het echt de oevers overstromen. Alleen in de hitte en de droogte en juist die Jordaanvallei, het gebied bij de Dode Zee en ook bij het meer van Galilea, dat zijn zulke hete gebieden waar het in de zomer niet fijn is, niet aangenaam is om te zijn. En dan is het belangrijk dat dat water er is. En Jeremia die beschrijft dan zo'n boom, en ik stel me dan voor, zo'n boom die dan in de buurt van de Jordaan staat, en die boom die strekt zijn wortels dus uit naar het water. En dat beeld geeft een paar dingen mee als het gaat om je omgang met angst. In de eerste plaats dat die boom die is gegrond in aarde. En die staat daar ook stevig op die plek. En dat is belangrijk. En dat de wortels ook diep doordringen op die plek. En ook op zoek gaan naar dat water. En daar is het goed om van te leren van, als je met angst te stellen hebt, weet even van, en dit is nou de plek ook waar je bent. En hij is misschien niet mooi en je zou misschien liever weg willen lopen en van je plek af willen gaan. En soms is dat ook goed om te vluchten uit een situatie. En tegelijkertijd, soms helpt het ook niet om maar te vluchten of te vechten of in een situatie helemaal te verstarren. Maar helpt het ook te beseffen, en op deze plek waar ik nu mag zijn, dat is de plek waar ook de Heere God aanwezig wil zijn. Op deze plek met zijn mooie kanten en ook met zijn droevige kanten en teleurstellende kanten. Dit is de plek waar ook God er is. En dan heb je niet altijd de afleiding nodig en niet altijd de vlucht nodig of het gevecht ertegen. Maar weten van, dit is je plek en daar is de Heere er ook aanwezig. Paulus die haalt dat later aan en hij neemt dat beeld zeg maar verder en hij zegt, ja, wees nou gegrond, geworteld in de liefde van Jezus Christus. Die liefde, zoals die duidelijk wordt bij die verloren zoon die thuis welkom geheten wordt. Wees geworteld daarin. Maak je vast in die liefde. Dat is de grond waar je mag staan. En dat heb je ook telkens weer nodig, al ben je nog zo gelovig. Of al denk je, ja, geloof, ik weet niet wat ik ermee moet. Maar probeer te aarden ook in die liefde van de Heere. En Paulus bidt daar ook voor. Het tweede wat in dat beeld van de boom terugkomt, is dus dat die boom die wortels ook uitstrekt. En op zoek gaat naar dat water.
En zo is het goed om in geloof te zoeken en te vragen, je uit te strekken naar de Heere. Zeggen, Heere, ik heb uw levende water nodig. Ik heb uw hulp nodig. En misschien geef je de moed soms wat op omdat het zo donker is. En je nog niks voelt. En waar zit dat water? En je tast er misschien naar. Of zou de Heere jou overslaan? En toch uitstrekken. In Hebreeën 11 staat ook een bemoediging. Wie tot de Heere komt, die moet geloven dat hij er is, maar ook een beloner is voor wie hem zoeken. God beloont wie hem zoeken. En wanneer we vragen, Heere, geef van dat levende water. En geef van die kracht van uw geest die ik op dit moment nodig heb. Dan handelt de Heer daarop. Al betekent dat soms wel een tijd van wachten. De leerlingen van de Heer Jezus die moesten ook wachten. De Heer Jezus zei, wacht tot de Heilige Geest uitgestort wordt. Wacht tot die kracht van boven komt. Wacht totdat je omgord wordt daarmee en dan zul je mijn getuige zijn. Maar strek je dus uit en wacht op de Heere. De Heer Jezus moedigt er zelf daartoe aan en hij zegt, ieder die dorst heeft, ieder die ook dorst in zijn hart heeft, laat die komen bij mij en drinken van het levende water. Heere Jezus, geef van uw levende water. Een gebed om telkens weer te benoemen. Heere Jezus, geef van uw levende water. Kijk, in dit gedeelte van Jeremia haalt Jeremia het beeld van de boom aan die aan het water geplant is. Maar daartegenover zet hij nog een ander beeld. En dat is het beeld van een kale struik die in de woestijn staat. Het ene beeld is voor een mens die op de Heere vertrouwt. Die is als die boom aan het water. En een mens die niet op God vertrouwt, is als die kale struik in de woestijn. Dan zeg je, oké, gaan we dan precies in groepen delen? Misschien wel, maar als je eerlijk bent, dan loopt vaak de grens ook door je eigen hart. Tussen iemand die gelooft en iemand die niet gelooft. En soms lijk je meer op die boom die zich uitstrekt en geniet van het levende water. En soms ben je misschien meer als die kale struik. Die kale struik die verdroogd is omdat die struik het vooral in eigen kracht probeerde. Een leus is in deze tijd nog wel dat men zegt van vertrouw vooral op je eigen kracht. Zoek het vooral in je diepste zelf. Nou, die bronnen raken toch wel eens uitgeput. En soms sta je helemaal droog. En daarom is het niet de bedoeling om het vooral in eigen kracht te zoeken. Die struik die merkt het niet als het goede komt, zegt Jeremia. Die boom die merkt niet als de hitte komt. Daar zit wel een verschil in. En de vraag is ook, kan je nu merken als er wat goeds komt? Als de Heere met zijn genade in je leven komt, kan je dat welkom heten en aannemen. Om daaruit je levenskracht ook te putten. En daarom is de boodschap van vanmorgen, probeer nou niet de angst, of in het beeld van Jeremia, de hitte buiten te sluiten. Daarvan weg te lopen. Of alleen maar weg te kijken. Want die hitte is er en de angst is er. Maar probeer vooral je wortels, je uit te strekken naar die levensbron van je. Om bij de Heere Jezus Christus je kracht te zoeken. Dat is je roeping. Om Hem trouw te blijven, dicht bij Hem te blijven. Bij Hem je levenskracht te voelen en te putten. Sta bij de bron. Drink van zijn kracht. Wacht op wat hij geeft. Want de geest is het die levend maakt.
En misschien vraag je je wel af van, wel, ben ik eigenlijk wel op de goede plek? Kan God mij hier wel bereiken? Ben ik iemand die eigenlijk toch een hopeloos geval is, want ik heb de hoop in mezelf al opgegeven. Zou God dan nog iets kunnen doen? En mensen die zoiets tegen mij zeggen, dan zeg ik meestal terug van, nou, God heeft het heelal gemaakt. Hij heeft hemel en aarde gemaakt. Dan redt hij het ook wel met jou. En weet hij ook jou wel te bereiken. Misschien denk je wel van, pas als de angst weg is, dan komt het wel goed. Pas als het allemaal rustig is, dan is ook God er. Want als God er is er geen angst aanwezig. Ik denk dat juist in dit beeld van Jeremia duidelijk wordt dat het elkaar niet uitsluit. Bij die boom, daar dringt de hitte tussen de takken door en de blaadjes en het bedreigt die boom. Maar tegelijkertijd staat die boom in die grond daar en strekt zich uit naar dat levende water en ontvangt daar wat nodig is om het vol te houden. Om groen te blijven, om vrucht te dragen. En daarom probeer niet de angst uit te sluiten in je leven. Ook al is die zo bedreigend. Maar zoek je kracht, je levenskracht bij de Heer Jezus. Kom met uw levende water, met uw Heilige Geest. En wil je verder en nog wat praktisch ook daarmee aan de slag gaan? Op internet is een hele mooie oefening ook te vinden in die omgang met de angst. En dat is op de website van, Google maar even, Spectrum 13. En daar staat een video bij met de angst in beheer nemen. Dus op de eerste website is dat wel te zien. Dus Spectrum 13, je angst in beheer nemen. En ik denk wat ook meespeelt in zo'n tijd als je daar verder op wil verdiepen, is dat je net als die boom je verwortelt in de Heer en neem ook leerteksten uit het hoofd om mee te nemen ook in een tijd van moeite. Maar hij helpt een tekst waar de Heer zegt, en ik zal je niet opgeven, ik zal je niet in de steek laten. Of waar Jezus ook belooft, maar mij is gegeven alle macht. Ik zal bij je zijn tot aan de voleinding van de wereld. Met alles wat er nog gaat gebeuren. Met alles wat ook tegen zal zitten. Maar mijn toekomst is in zijn hand. Nou, dat wil ik graag delen vanmorgen. En het volgende lied zal daar ook over gaan. Dat wachten op de Heere. Stil, mijn ziel, wees stil. Amen. Mijn ziel is stil en wees niet bang voor de onzekerheid van morgen. God omgeeft je steeds, Hij is erbij in je beproevingen en zorgen. God, u bent mijn God. En ik vertrouw op u en zal niet wankelen. Vrede vast vernieuw, een vaste geest binnenin mij, die rust in u alleen. Mijn ziel is stil en dwaal niet af. Dwars door het dal zal hij je leiden stil. Vertrouw op hem en hef je schild tegen de
ziel wees stil en laat nooit los de waarheid die je steeds omarmd heeft. Wacht op de Heer, de zwartste nacht verdwijnt wanneer het daglicht doorbreekt. God, u bent mijn God en ik vertrouw op u en zal niet wandelen. Vrede vast verneem, een vaste geest binnenin mij, die rust in u alleen. Ik rust in u alleen. Zullen we samen ook bidden? Heer Jezus, geef zo een ziel die rust alleen in u. Die stil is voor wat u geeft en wacht op uw geest en uw kracht. Heer Jezus, we bidden u voor mensen die zich angstig voelen en merken dat hun eigen middelen tekortschieten. Geef van uw levende water, Heer. We bidden u voor mensen die zich eenzaam voelen en die juist in deze tijd zo'n behoefte hebben aan meer contact en meer gewone ontmoetingen. En toch ook een ontmoetingen van hart tot hart. We bidden u voor mensen die zich door ziekte of door andere omstandigheden in het nauw gedreven voelen. Of opgejaagd. Dat ze mogen ademhalen in uw nabijheid. We bidden u voor mensen die iemand verloren hebben. Waar ze van hielden en die ze nog niet konden missen. En dat u het bent die hen troost, hun tranen ziet en er nu ook bij is. We bidden u, Heer, ook voor die vragen die zomaar niet aan de orde komen, maar wel meespelen, ook in deze tijd. En versterkt worden, heftiger de kop opsteken. Wilt u daarin uw vrede geven? En wij danken u, Heer Jezus, dat u niet ver weg van een ieder van ons bent. En dat u ook vandaag de koning bent. Wij danken u, Heer Jezus, dat u naar de hemel bent gegaan. U bent gestorven, opgestaan, naar de hemel gegaan. En vandaar hebt u ook uw Heilige Geest gezonden. Om zo nabij te zijn. Gaat u met een ieder van ons. We bidden u voor mensen die in deze tijd ook moeilijke keuzes moeten maken. Ook die verantwoordelijkheid dragen in hun bedrijf of bij de overheid werken. Zegent u hen daarbij. Bid u voor mensen in de zorg. Wil u ook bidden voor de nood, ook op heel wat andere plekken waar er moeite is door corona of door oorlogssituaties. We bidden u voor de situatie op Lesbos, waar meer dan de helft kinderen zijn. We bidden u voor
Situatie in Zuid-Afrika. Situatie in Zuid-Amerika en Midden-Amerika, waar de corona nu heel erg ook toeslaat. Heere, uit de gebrokenheid van deze wereld bidden we tot u. En zo bidden we ook het gebed dat u ons leerde, Heere. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Zoals al aangekondigd is er nu de gelegenheid voor de collecte. En we gaan even naar dat filmpje ook kijken dat uit Zuid-Afrika of in Zuid-Afrika of over Zuid-Afrika gemaakt is. Goedemorgen beste mensen, wie ben Toby Aukje Brouwer en we zijn sinds 1 jaar in Zuid-Afrika. We hebben in 4 jaar een pen- en familieondersteunend centrum hier onder de naam Beautiful Gate. Ja, hallo mensen, we zijn Jink en Theo de Jong en in 2011, eind 2011 ben we naar Zuid-Afrika vertrokken. En in 2014 ben we begonnen met Good News South Africa. En we werken in Karatra, dat is in de plattelands en bosbouwgebieden dicht bij het plakje Nijsna in Zuid-Afrika. Van een boel mensen in Zuid-Afrika is net het coronavirus de grootste bedreiging, maar het verliezen van hun baan en inkomen. Op dit moment ben er 24% van de bevolking die geen eten op hun tafel heeft. En als je een etenkeepje kiest, ja, dan kiest het keepje van Schippe en Maandverband al helemaal vieren. De regering van Zuid-Afrika die verwacht dat deze crisis hier echt nog net voorbij is. En waarschijnlijk zal het hoogtepunt pas in september wezen. En ja, normaal kregen de band altijd eten op squallen, maar dat valt nou voort. Dus ja, we zijn echt bezig om de band eten te gaan. En dat is echt een passie die we heel graag doen. Tijdens deze crisis deelt Beautiful Gate elke maand iets van 1800 tot 2000 voedselpakketten uit om kwetsbare families in de omgeving waar we zitten. En in de maand mei hopen we 1000 famkes een Dignity pakketten aan, waar je wasbaar maandverband in zit, een stukje chippen en een waskrantje. We zijn tegen blij dat we de mensen helpen kunnen. En wie helpen ze nou op dit moment met eten? We houden de band Maas IPAP. En in de week jou ook ongeveer zo'n 1000 tot 1100 pan warm eten. Hier in Karatra rieden we met buskeroen om elsen in een huis eten te gaan. En op oren plakken, daar de mensen ook eten. En daar hel je de mensen het bij die mensen thuis wij. Je kan dus je bij helpen door middel van gebed en financiële ondersteuning. Zo maken we met elkaar het verschil in de gemeenschappen waar we werken. Dat
Tot zover de filmpjes van Beautiful Gate en Good News. Nou, van harte aanbevolen om daar toch ook wat aan over te maken. We gaan niet met een collectezak rond, maar hier in beeld, hier ergens beneden boven, kunt u zien waar u aan kan doneren. Van harte aanbevolen, deze mensen die hier ook wel in de buurt aardig bekend zijn. We gaan nu het laatste lied zingen en dat is het lied Wij zijn het volk van God. Met de titel ook van Houd vol. Wij zijn het volk van God, wij zijn als vreemdelingen hier, met elkaar. Een leven lang te gast, er ligt een hemels vaderland voor ons klaar. Hou vol, hou vol, hij laat niet los. Het is een zegentocht van heiligen en twijfelaars bij elkaar. Maar kijk, wij lopen op, wij lopen als God het belooft. Achterna, hou vol, hou vol, hij laat niet los. God is voor ons, God is naast ons, God is altijd om ons heen. Laat maar komen wat hierna komt, want hij laat ons nooit alleen. En nu wij zijn omringd door zoveel helden die ons voor zijn gegaan. Nu geven wij niet op, het zijn de schouders waarop wij mogen staan. Hou vol, hou vol, hij laat niet los.
En zo mogen we ook weer die van hier gaan deze dienst ook besluiten. En de zegen van de Heer ook ontvangen. Voor u, voor jou, in welke situatie je ook begeeft. En weet dat die Heer nabij is. De genade van God de Vader. En de liefde van Jezus Christus, zijn Zoon. En de troostvolle nabijheid van Gods Heilige Geest zij en blijven met u, met jullie. Amen. En mij dat prachtige noemen van Coldplay, misschien heb je het wel herkend, sluiten wij deze dienst van Snijn Sontje Maaien 2020 af. En we hopen dat je ook genoten hebt van deze dienst. Zoals ik aan het begin van de morgen al zei, dit 10e keer. En wij gaan ervan uit dat we voorlopig nog wel een paar keer met RTV NOF, zolang we nog net naar het kerken te kennen, bij jou wijzen zullen op deze manier. Tieren dank dat je we zien hebt via onze livestream, via social media en via televisie op kanaal 20 via Kabel Noord. En ik mij harken haar via de radio. Wordt het eerst nog een keer weer omzien, dan kan dat op diezelfde kanaal, in ieder geval social media. En van de jongen vanaf 7 uur kan het eerst ook nog een keer weer omzien en wordt er elke 2 uur herhellen. Onze dank gaat uit naar iedereen die meewerken had aan deze dienst. En nogmaals de oproep, jouw gift op kerkcollecte.com. Dat is de digitale site waar jouw gaven Jan kennen. En de opbrengst daarvan gaat dus naar Beautiful Gate en Good News South Africa. We gaan stiekem via Facebook zien dat in ieder geval Theo en Jink on het meisje in binnen van hem on. Dus fijn dat Jim er ook bij wien. En we zijn er ook bezig om Jim daar ook te helpen. En natuurlijk ook voor Toby en Aukje. Wij wensen jullie nog een heerlijke, noffelijke snijn. Blijf gezond alsjeblieft. En heel graag ontnaaien weekend snijn. Doeg.